op het stuit een protvoeltjes. Dat gaat van klistertjes tot prottertjes, tot eksters, kauwen, kraaien, reerbosjes, hagemoskjes, liesters, grutteliester, jonge eekhoorns, jonge hermelijnen, jonge stiermudden, jonge oelm, van wanhoen tot boskoelm, jonge douen. Topdrokte voor je op het moment. Ja, dit is smoordrak. En hoe komt het dat het juist nou zo druk is? Nou ja, als het achter u zit, het is hartstikke warm. En dan krijg je toch dat er een protte vogels te betiert uit nest gaan. En meesten vooral graag in de tuin binnen. Dus van alles juggen en fine. En die twee dingen bij elkaar zorgen ervoor dat wij druk hebben. En hoe bepaal je hem nou wat wol bij elkaar kan en wat net? Want ik zie hier echt van alles. Ja, nou dit zijn de vogeltjes die bij u in de tuin leven. Dus dit zijn de vogeltjes die altijd al bij elkaar in de omgeving leven. Dus het is gewoon uw eigen tuinvogeltjes. Van de kliesters tot de mosken en de zangliester. Nou ja, dat zijn dan vogeltjes waarvan ze wist dat die elkaar verdragen. Dus die blijven zes bij elkaar. Nou, en dan just het altijd nevenom, want dan wist het nooit zeker. Ik meesken zit rotzakken tussen, dat geldt voor de vogels Lixa. Dus je maakt wel even checken, gaat het goed of maak ingrijpen. Nou, en dan kiest het avontuur daarna, jongen, meisje. En hoe ging je om met die drokte? Want ja, het wordt maar voller en voller, denk ik dan. Nou ja, het begint met de telefoontjes. We proberen meestal zo vol mogelijk uit te rieden om het spul bij ons te brengen. Vooral als het niet nodig is, meestal laten beestjes gewoon hun gang gaan. Alleen nog wanneer dat niet meer wil, omdat of het nest compleet stikken is, of de hagen is compleet oud of niet meer op. Ja, dan mag je het spul bij ons brengen en nemen wij de zware goer van de meesten. En daar gaat een hele prototype zitten. Is er een ijsvogel binnengekomen? Ja. Hoe lang zal deze drokte, hoe lang zal die nou aanhouden, verwachtest? Nou, meestal is dat een maand. De hele zomervakantie terug rint dat terug. En dan augustus, september, dan zullen we het weer rustig om minder worden. Ja, volgens mij. Want ze hebben natuurlijk nesten, hè? Dus... Ik ben 2 maart vorig jaar geopereerd. En als je naarmate je wat fitter viel, dan begin je een beetje rondjes door het warp erin. Op een gegeven moment kwam mijn oppas en toen zei ze van, wist wat wij doen? Wij gingen de slag erin. Ik wie van het lekkere eten. Dus, en net zozeer snoepen, maar echt van het warm eten. Ik wil echt genieten van mijn warm eten. En dan eet ik meer als mijn man, die daar volledig ontwerk is. En dan zei hij altijd van, nou, ik snap net best wat al je leest, maar dan schoot ik dat echt naar binnen. En uiteindelijk ben ik zo'n die stap maar roken. En toen is eigenlijk een beetje het hek van de dam gegaan. En dan op een gegeven moment dan had je geen conditie meer en niks meer. En dan, Nee, hoe slim wie het? Nou, van hier naar de huisarts is maar een paar 100 meter, maar daar kon ik echt niet meer in. Dat is niet leuk. Nee, dat is ook net leuk. Vooral nog wel iets bij je. Nee, ik kon de jongste net meer berinnen. Wat ik gewoon heb is een mini-gastric bypass operatie. Dan krijg je een hele lietse maag. Een maag ongeveer in een grutte van een kiwi. Zo mag het ongeveer zien. Ik weeg 132 kilo. En ik ben schommel tussen de 80 en de 82. Dus ik ben 50 meer dan 50 kilo afval. Ja. Ja, hoe je dat? Ik maak elke dag nog om mezelf wennen. Dat ik
dwar nou weer wat meer in de spiegel te staan en mijzelf weer aan te zien. En voor hen woe ik nooit op foto's en in de spiegel staan, dat gebeurde eigenlijk nooit. Ik zie alleen naar mijn gezicht en dan wie dat het. Maar ja, ik mag nog steeds wennen om mijn eigen ik. Wat wie vandaag moment is dat hier met echt wat aan gebeuren? Dat mijn medicijn van diabetes net meer ondersloegen. En nou, natuurlijk wel maar de verpleegkundige online. En dan ga je over naar insuline. En ja, wil je dat al je wel, dan gaat je wereld er nog weer oorzaak uit zien. En dan ben je daar altijd van afhankelijk. Natuurlijk met de medicijn en ik. Maar als dan nou juist na goed 50 kilo lichter en mijn ben weer helemaal diabetesvrij verklaren, dan is dat natuurlijk helemaal mooi. Juist uit naar sneeuw? Ja, ik vind het wel spannend, want na zo'n operatie moet je eten en drinken gescheiden houden. Dat moet altijd een jaar tussen zitten, want anders wordt het een soort spoen, zeg maar. Als het eten has, die al dat vocht opneemt. En ja, hoop je dat je daar net misselijk van wordt. Of nou ja, zat het in de termen van uw operatie hier een dumping krijgen, want ja, dat zou natuurlijk... Een dumping? Ja, misselijk, hartkloppingen krijgen, zwitten, dus dat... Je moet er misschien net te volle benauwd denken, maar het jou toch nog wel een stukje spanning mooi van hoe kom ik dat al goed terug, dat eten en drinken op zo'n dag. Als nou sneeuw naar de finish komt, wat betekent dat voor jou? Nou, hier ga ik natuurlijk een jaar lang in het taal heeft. Dit jaar alleen nog een beetje bij mijn operaties, zeg maar. Die revalidatie? Ja, ik. En ja, nou moet je eigenlijk het gewoon, dit maakt nou bij mijn gewone leven jaren. Dat rennen en dat bewegen. En, nou, het is gewoon geweldig natuurlijk. Dus dat hoop ik dat dat zo viel en dat zal ik zo vielen.